Dit is net Leeuwen. Dat weet ik rustig ben. Dat we het operaat gaan. Oh man. Ja. Een onvergetelijke verkiezingsjoen voor Tjibbe Brinkman van de FNP. Zijn partij wint in de gemeente Achtkarspelen. Ik heb nog net Leeuwen. We werden van mij aan de werken, want denken we zullen nou eens een keer uitslepen. Maar dat wordt hem net. En we zitten nog aan tafel, de vrouw en ik en alles van wat is hier gebeurd? Wat is hier gebeurd? Dit is net Leeuwen. We kennen er dus net bij. Marcelo Stewart van FVD Achtkarspelen moet de uitslag echt nog even bezinken litten. De partij gaat van 0 naar 3 zitten. Ik moet nog steeds denken van, is het een droom? Is het echt gebeurd? En het was één groot feest. En druk ook waar we het feestje hebben gehad. Stewart wie net onwijzig bij de uitslagenjoen in het gemeentehuis van Boetenpost. Ja, omdat we worden echt met onze eigen mensen gaan vieren. Die mensen hebben zo hun best gedaan. En het is zo vervelend als je in een massale groep zit waar allerlei anderen zitten. Daar heb ik voor gekozen. En het was drukker dan ik dacht. Zie maar met de kracht, jongen, om deze periode en mijn Ik wil er een vraag van. geweldige fractie bestuur en eenmaal zo'n op dat campagneteam, dan komt alles eruit. Ja, als het net verwacht mooi. is, dan nog op. Mooi. Brinkman mij nou het vaartouw nemen bij de onderhandelingen van de nieuwe coalitie. CDA 5, wie 5. Nou, dat voor mij wel persoonlijk wel duidelijk dat dat het motorblok is. We gaan sowieso van tevoren net één uitsluiten. Dus want dat willen we zelf net, we willen zelf net uitsluiten worden en we willen ook net uitsluiten. Dus we gaan met iedereen weer partij aan en dan ben ik heel benieuwd wat eruit komt. Wilt u in de oppositie of de coalitie van Achtkarspelen? Nou, dat hangt er vanaf wat de andere partijen willen natuurlijk. Want wij gaan niks inleveren van onze punten. Partijpunten, wat wij de mensen beloofd hebben. Ga ik niet zeggen, oh weet je wat, ik wil graag regeren. Dan krijg je dadelijk wat een lokale partij 4 jaar geleden. Rechts is gaan campagne voeren. En toen ze eenmaal in de coalitie willen gaan, zijn ze links gaan regeren. Ik ga niet zeggen welke partij dat is. Maar wij blijven bij onze standpunten, die houden we vast. Wij veranderen daar niks aan.